de Mei 2021 está un día especial. No solamente para el miembro del novo parlamento, pero para nós todos que também na Corsão. País democrático, autônomo do reino. Depois da eleição, habira conheci quem tabira nos representante no novo parlamento. Juramentar, of hasi promessa de lande de governador, da parte de formalidade, promete nos representante nan por tomar assento do parlamento. Pa nos representante nan seja juramentar, of primiti que de forma íntegra nan lo contribui na bem-estar de Corsão. Manutenção do estatuto de reino holandês e arreglo de estado do país Corsão. Algum parlamentário está juramentar e algum está primiti. Essa aqui está segundo não escorro. Ik zal nu overgaan tot het voorlezen van de eed. Ik zweer dat ik, middelijk noch onmiddellijk, onder welke naam of voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing als lid van de Staten, aan iemand wie hij ook zij iets heb gegeven of beloofd nog zal geven. Ik zweer dat ik, om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten, van niemand hoegenaamd enige belofte of geschenken aannemen zal, middelijk of onmiddellijk. Ik zweer trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk, dat ik de staatsregeling van Curaçao steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Curaçao naar mijn vermogen zal voorstaan. Mevrouw Charity America Francisca. Dios Todopoderoso y Dame. De heer Eduard Braam. Zodanig hebben mij God gelachtig. De heer Virginio Brownbill. Dios Todopoderoso y Dame. De heer Reynolds Calmes. Dios Todopoderoso y Dame. De heer Juniel Carolina. De heer Quincy Kirikori. Dios Todopoderoso y Dame. Mevrouw Zita Jesus Letu. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Mevrouw Rutmilda Larmony Cecilia. Dios Todopoderoso y Dame. De heer Cornelio Martina. Dios Todopoderoso y Dame. De heer Michelangelo Martinez. Dios Todopoderoso y Dame. De heer Gwendol Marcelina. Dios Todopoderoso y Dame.
Mevrouw Maria Nita. Que Dios Todopoderoso ayudarme. De heer Shelby Josepa. Que Dios Todopoderoso ayudarme. Mevrouw Anna Maria Pauletta. Que Dios Todopoderoso ayudarme. De heer Gilmer Pisas. Zo waarlijk hebben en God almachtig. De heer Javier Sylvania. Que Dios Todopoderoso ayudarme. Mevrouw Giselle Tyson McWilliam. Que Dios Todopoderoso ayudarme. Ik zal nu overgaan tot het voorlezen van de belofte. Ik verklaar dat ik, middelijk noch onmiddellijk, onder welke naam of voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing als lid van de Staten, aan iemand, wie hij ook zij, iets heb gegeven of beloofd nog zal geven. Ik verklaar dat ik, om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten, van niemand hoegenaamd enige belofte of geschenken aannemen zal, middelijk of onmiddellijk. Ik beloof trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk, dat ik de staatsregeling van Curaçao steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Curaçao naar mijn vermogen zal verstaan. De heer Charles Cooper. Sei mi permitti di declarare. De heer Gilbert Doran. E se mi permetti di declarare. En de heer Ivan Martina. Se mi permitti di declarare. Alle leden hebben nu de eed of de belofte afgelegd. Ik wil de gouverneur vragen om zo een toast op u uit te brengen en het laatste woord uit te brengen, maar na deze toast zal de ceremonie eindigen. Mis correspondente Pisas avisando por enviar voz do pueblo, a voz de Deus. Voz do pueblo a papia, esse aí tem nós todos a ordem sala aqui, dus nós confia em Deus, que lo é bendicionar. O parlamento aqui, bendicionar o pueblo de Curaçao e bendicionar Curaçao. Salud. Hope éxito. Não, daqui para comer.